stoeten. 1 keer per jaar gaan alle remmen los. Ons vrouw die zit thuis op de bank terwijl ik lekker... Het is hier echt keitop. Wij amuseren ons keihard. En ja, dat is eigenlijk het toppunt van carnaval. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. De ene heeft een bokkel en de ander die let rechts. Veel volk, goed muziek en ja, veel mensen ook. We gaan zelfs met alle kinderen die er zijn een stoet maken en alle ouders en oma's en opa's mogen komen kijken. Vrouwtjes, stop en door. Ik ga aan de stoet en dan moet ik snoep uitgooien. En ik moet mijn speech zeggen en dat heb ik nu gedaan en zo. Alaaf, alaaf, alaaf. Carnaval is super fijn. Ik wil dat dit elk jaar blijft. Zo moet dat. Hop carnaval, hop! Daar ligt de wilde keurig goed de fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het is tot nu toe een leuke dag. Het weer is goed. En dus kan denk ik niks misgaan. Iedereen begint raar te dansen, raar aandoen. Dat is het fijne eraan. Dit ze doen is nog een beetje bass. En voor een shirt om met die kipfilets. Zo gaat dat hij bij ons op die soirées. Ik ben een gevaarlijke meneer. Ik doe boksen. Heel gevaarlijk. En dat is voetballer. Ik heb ook zo sommige clowns gezien en al. Aliens en piraten en zo. Ik kom toevallig naar dit kindercarnaval en ik vind het fantastisch dat dit georganiseerd wordt door de stad Hasselt. Er is enorm veel sfeer onder de kinderen en deze prachtige dag, de kinderen kunnen er echt van genieten.